En Teddy Scholten, geboren als Thea van Zwieteren, won precies 50 jaar geleden het Eurovisie Songfestival. Ze won dat met een simpel liedje, toen nog begeleid door een groot live orkest. Ja, dat waren nog eens tijden. Televisie uit de jaren 50. Cannes, Zuid-Frankrijk. Een beetje. Verliefd is iedereen, wel is dat weet je. Je wilt verstandig zijn, maar dat vergeet je. Zodra je naar wat amor fluistert, luistert, dan weet je. Teddy Scholten, winnares van het Songfestival. Vedette uit de beginjaren van de televisie. Ze woont tegenwoordig op Vijf Hoog. En ze is aan een soort nieuw leven begonnen sinds haar winnende liedje een hit is op YouTube. De nacht is blauw. Je fluistert mond aan mond, ik zweer je eeuwig. De koningin van YouTube. Nou, min of meer wel. Is dat 50 zo? Jaar geleden. Ja. En nu op YouTube. Hè? Het is toch eigenlijk niet te geloven hoe dat gaat tegenwoordig. Ik heb het gezien. Je weet niet wat je ziet, hè. En wat vond je van jezelf? Ja, de beeld was natuurlijk niet zo best. Nee. Maar nou ja, dan kan er wel allemaal herinneringen naar boven natuurlijk. En ik zat bij mijn kleinkinderen. Ik zei, laat dat nou eens zien, dat YouTube. Hoe is dat? Hoe werkt dat? En nou, die keken ernaar en die zeiden, goh. Ja, ik zei, jongens, dat is de live uitzending. Wie heeft dat gedaan? Wie heeft dat erop gezet? Ja. Geen idee natuurlijk. Omi heeft 50 jaar geleden het Songfestival gewonnen. Zei ze niks waarschijnlijk, of wel? Nou, de kleinkinderen, respectievelijk 30 en 34. De kleinkinderen zijn al 30 en 34. Ja. Die weten het wel. Maar mijn achterkleinkinderen, dat zijn er 3 in totaal, die weten natuurlijk nog van niks. Een beetje. Verliefd was je wel meer, meneer, dat weet je. Je hart kwam wel eens meer op een ideetje. Met zo'n eenvoudige tekst en zo'n melodietje kon je dus toen nog winnen. Je eetje. Van trouw. En wat won je uiteindelijk? Heb je daar iets aan overgehouden? Ik kreeg een gouden plak, stond er in de krant, maar dat was een ijzeren plak. En verder weet je natuurlijk nooit hoe je leven zou zijn gegaan als dat niet was gebeurd. Nee. Hoewel je eigenlijk actrice was, hè? Ja. Wonderlijke keuze om een actrice een halve eeuw geleden naar het Songfestival te sturen die dan ook nog wint. Ja. Ik kan er niks aan doen. Nee, je was zelf ook verbaasd dat je gekozen werd. Verbaasd. Niemand was verbaasder dan ik. Van, jongens, wat moet ik nou op een songfestival? Ik stond in Hilversum helemaal niet te boek als zangeres. Nee. En ik had ook niet de behoefte om, zoals tegenwoordig, van nu gaan we een internationale carrière beginnen. Hoewel je wel het lied in diverse talen feilloos gezongen hebt. Is zo vrierig. In het Italiaans. Un petit peu. In het Frans. Je ne demande pas plus à l'amour, un petit peu. In Duits heet het ook niet ambition, hè? Sei ehrlich. Sei ehrlich. Ja. Sei ehrlich. Bin ich die erste die du liebst, sei ehrlich. En in Engeland, in Londen ben ik ook nog geweest in een hele leuke show. En toen kwamen ze op de dag zelf met de Engelse tekst aandragen. Toen heette het ineens The Moment. The Moment. En toen zei ik, jongens, Pada, The Moment. Ja, een heel ander lied weer. Ja, beter dan Sei ehrlich. Dat sloeg ook nergens op.